hartstikke leuk om hier te zijn. Ik ben een van de organisatoren van de dag. Ik vind het leuk om te horen wat er allemaal kan, wat er mogelijk is en de reacties van de anderen te zien. Dus ik ben benieuwd naar het vervolg. Hallo. Hallo, ja. Even kijken omhoog of niet? Nou, wat vond je van de Frieskerdij? Nee, niet? Wat vond je van deze inspiratiedag? Nou, leuk. Ja. Dus ik heb een heleboel opgestoken. Ben je geïnspireerd? Ja. Zou dit horen? Ja, ik moest ontzettend wennen dat een heleboel leerkrachten hebben nog niet zo veel ervaring met het gebruik van beeld in de klas. Ja, dat wisselt heel erg. Ja. Dat is een heel groot verschil, denk ik, met de ene en de andere school. Ja. Ja, wat ik bij Friesland heb. Ach, dat zit niet in Ziekhelien, dat zit in bloed. Had ik de oudste die koer riet naar het westen, dan word ik spook onwennig. Mijn naam in deze tijd, wat de leert me wegvliegen. Ja, dan ben ik helemaal net per rekeningsverder meer dan ik hier thuis. Ik stier bij de bonken hier in Friesland en dat is mijn voorland, dat is mijn achterland, dat is mijn alles. Dat weet. Inspirerende dag. Van mijn eigen zegje op doen. We hadden een workshop geleid. En het ging over de computer of de camera in de klas. Een paar workshops, slag op slag gevolgd. En dat was zeer interessant. Echt dingen waar je morgen mee opnieuw aan de slag kunt in je eigen groep, je eigen school. Op naar de volgende inspiratiedag. Nou, goedemiddag. Ik ben Tjitske Dijkstra. Ik werk en ben op Schiermozee. Ik ga een workshop mooi maken, maar ik zelfs in een jong. En ik vond het op zich dat dag heel inspirerend. Ik ben al 2 keer eerder best op zo'n inspiratiedag. En de vorige 2 keer ben ik heel enthousiast weer rondgekomen. En dat gebeurt het werk. Ik heb zin om een aantal dingen aan de gang te gaan. En ik wil graag mijn kennis, maar ook mijn ervaring en mijn belevenissen delen met oren. En volgens mij had dat ook wel effect. Dat zou werken dat ik. Oké, mijn leukste inspirerende moment van deze dag. Ja, dat vond ik de kinderen die aan het verslag geven waren en daar dan ook weer een filmploeg die daar achteraan loopt. Dat vind ik toch wel heel erg mooi. En dat dan zo'n meisje zegt, mijn agenda zit wel een beetje vol. Ik heb het erg druk vandaag. Dat vond ik toch wel heel bijzonder om te zien. En ik wou hem daar wel aan.